Archimang, Lukumang, Nana Sasa Bayo Koromo we wato serve karkong ko Archi de prespar Yusuf van Yusuf Sernanse sa. Sobiso Ari Bani, Itafara, Isturu, de Konsdong, de Archi en Luku, de prespartori. We baro di Noord go met Zuid, Oost go met West, alamala do Kakayesi, Archi en Luku. En mis don janga Brarut. Ja, maar gaan bijvoorbeeld met begin. Je hebt alle destinam sadena tracé, we kaarden kon voor de harde banje, ik zei taki de stoere ook de man door se accident voor de stoere de banje voor arki de prespar nyusu. Want tide tori def taki masaragambo. Iya tori de je bedoelt taki alibi dus je shita kwa chenchi e kon ina alibi. Ja. Brarut. Maar saf rip chins op morse komt drijven boven water. Ja, want tiere masaragambo. Miere want tori jong, foka. Jong van sei jere. Miere want sani fu SZF sani foka. O atorif siri bento na nga reki boy. Ja, foka nga to dat jong. So miere de mati jong de nyama mona SZF. Laat me begrijp jong. Amonif sasa nana bayo koromo we wato ala de mandati. Dus dat want a kalpol serf bijna de man op man feni. Ja jong, erg. Isabitok. Want daar regeren DC, die is dan no Santoki Brunswijk. Ja. Bij Abif Kong, bij geneesmiddelenvoorziening, een bedrijf, Ja. bij de man, want de man no bij man bij gaat buitenland. En den de rest die bij hem komt toch? Dat er is nog bij komt, in een pijn is er is toch. In het is dat je bij man toch? En dan moet je een probleem. Ja toch? Want is sabi ba want to bijis maar toch want er is een comfort in klapper dan in pijfa er is dus mij gaat ik voorschot op de AOV. Abani. De zie dat reki geniet door zich onder. Reki geniet door zich onder. Sirbento Hooghart, leunanga bakai fadong, nyama money. God forbid, can you imagine? Anokara? No man, this takru tong si man, atakru. Atakru. Maar ato apleek ba? Ja. Arbiter boro uitschelen. Ja. En jamsa, dafa afraga ne wai somoro. Nee, afraga ne wai somoro. Oké. Afraga e wai tarafasi. Isabito. Ja. Maar ko archi wan poku. Da baka dati desa sabif sen de meka afraga e wai. Dati. Taki tongo, taki masa prensho jimi. Tongo, taki masa prensho jimi. Taka afraga di be wai. Ane wai somoro. Matra prensho de me. Tongo, taigi matra prensho de me. Taka fraga de me wai, ane wai somoro. Tongo, taigi prensho de me. Tongo, taigi prensho de me. Taka fraga de me wai, ane wai somoro. Yawal, afraga de me wai. Ade wai somoro mikma, ai wai no moro chuki. Dana tongo, taigi matra prensho de me. Tongo, taigi matra prensho de me. Taka fraga di me wai, ane wai somoro. Tongo, taigi prensho de me. Tongo, taigi prensho de me. Taka fraga di me wai, ane wai somoro. Dana tongo, taigi matra prensho de me. Teikwe, taigi matra prensho de me. Taka fraga di me wai, ane wai somoro. Na mi mende
Ay, mi bende grave, mi corongado mi ba, bende grave. Dana mi bende grave, mi corongado mi ba, mi bende grave. Dide mi bende grave, mi corongado mi ba, mi bende grave. Mi corongado mi ba, mi corongada mi ba no more. Ay, mi corongada mi ba, corongado coro mi ba no more. Ay, ay, mi corongada mi ba. Dana hip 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 hip, sabaputo e dançan, alade. Mi corongado mi ba, mi corongado mi ba, mi corongado mi ba, lomo mi corongado mi ba, ay mi corongado mi ba lomo, corongado mi ba lomo, mudulo mi mama, ay mi corongado mi ba, na mi corongado mi ba lomo. So, dat doe je tak afaraga ne wai so moro no afaraga e wai go son to FJ. Luku archi maluku mandate luku da. Ishi fai wai e wapper. Ja. Isabi toch? So, dat we beginnen aan buitenlands beleid. Ja. Lek fau sabi archi maluku manna na sa saba yokromo. Lek fau sabi a buitenlands beleid de in anufa president. Ja, dat natuurlijk. Los van minister of Bibis, maar en een baas. Ja. A buitenlands beleid. A één strip, a Mhara één strip. Ja, want ik begreep dat, maar ik weet 5 september, tanggal 12, Pedego. de GWP, a vorige president, nanga de mannen bij Mango. Wakti. Met hij? Pebado, China. No man, dat pede, no China man. Dat pede mijn god, Jere taki no, no. jere no. Die ben geboren. Ja. Die je geboren. Ja. In de is er naar Mango. Nee, ik was Nederlander. Juist, dat we gewoon naar Mambaka. Oh, moederland. Ja, dat ben we gewoon. Ah, ja. Me verstaan ze niet. Dat ben we go. Dus dat pede mijn god. En jere wa jarte wa man be bartak opleeg economische diplomatie. Ja, no? Mam no not fair. Not. Economische diplomatie bedef leni. Dat Je is. len no mo. Meka volk je libi in een droomwereld. That's that. Isabi toch. Je chis dan een pakket. Dat je berikan tak na dat na libi. Ja. Terwijl na mooi wifi beleid. Je verstaat. Tiara fysica lokte onder tere pori. Ano bon finyang. Ja, maar dat zou je Mango doen, tata. Tata. Na boom san de man go do dat man. Want dan isabi te de man guap tata. Ja. Dan de man go haal de banden aan. En dat de man zet want diaspora tortak. Ja, de Mango, dat is diaspora ja ook toe. Ja. Maar dat de Mango installeren een diaspora instituut, dat Ja. de man dat die oroko samen. Dus die senang na Dan die de tata. man- Oh, de toeman De dat man die- oroko samen, ja. Oh, dus adoef ja zo de counterpart van adoef Ja. op tata. Dat natuurlijk. Oh, Dat ja. natuurlijk. De Mango ook Dus- toe, dan gaat het over de investeerder. Oh. Ja, dat ook. Dus in feite, zijn regering die ze doen, nou, zijn zo bij Gwente taki. Taki, je waka 50 meter, de regering je waka 50 meter commit you. Dus dat want taki handen uit de mouwen steken, je doet aan zijn toe. Ja. Dus nos dong, Nee. dat je wakti taki salante doe. Nee. In actie zegt dat Sami kan doen, Lanti kan doen. Ja. Dus daarom de man ego, die een werkbezoek, nogmaals. Nou, werkbezoek. Werkbezoek. En op parade sani. No, werkbezoek. Dus Workobezoek. Kota en zo. Ja, wat work of city. Oké. Ja, Dat dus is. de mijn golf gaat workotori. Dat is. Economische diplomatie, Ja. meneer Kabatakeng. Vader Moroko samen. Fade mo Sabi worko toch? samen, fade mo city. Ja. Nanga DC, isabi to. En mi yere want toro tak tu dape. Zo, Tori.
de motak over a visum. Ja, dat me begrijp ook toen de motak over een visumtori, maar je sabi, de motak aan het tata, maar tata was nog een regeling. Nee, Maar dan maar niet naar Schengen sanito. Schengen. Juist ook. Dus de motak aan hem legde me uit, want look mensen naar mijn tanden. Oh, mensen naar mijn tanden zien. De helft voerde dat. Juist, dus allemaal die diensten dan, of een familie dat je, of een mati, dan moet ik hier even kan reizen vrij, zodra Ja. visumtori. Ja. Maar, in takang tata. Want ja, was Schengen verdrag toch? Dat Dus is ook. of tata go takanga de trakonder vindt dat maar want asana no zomaar je John Popo. Nee. Dan wishful thinking. Nee, no, Nee, no. asan dat node. No. Nee, dus dat je zet sana visie. Ja. Planmatig. Dat is een euro. En je moet je huiswerk maken. Dat vooral. Vooral, want de regering die zegt met huiswerk. Ja. Natuurlijk, je moet huiswerk te veilig Want de huiswerk de regering die zegt met in verstand. Want de man de bezig en te de man go doen schuldherschikking. Ook toe, ja. Naar China, naar India. Ja. Want na de toeman dat die in feite, if dat zit, Ja. daardoor of IMF waai op een bam. Ja. Want die berekent dat die afas van vragen waai no. IMF doet 175 Ja. dollar. Ja. 175 doet zo'n dollar. Dat ik ga naar moederbank, Moederbank, ja. mama bank, centrale bank. En dan money dat die, en of go praten, Nee. dat na voor die als er de fono moro warti Ja. van kan kring. Dus dat want ik af beter la koers. Ja. Je verstand. Isabi dan want dan IDB die want 570 miljoen dat af project Ja, zijn. ja. Je verstand. Dus hij vraagt why. Ja. En hij why somoro, lek Fabio why fossi. Nee. Dus Dus free for all. Nee. Dus je begrijpt dat die Alassane City, dat IMF kon, die de man lenen nu, Ja. voor 690 90 miljoen. miljoen. Voor 3 jaar lang. 3 jaar lang. Dus in tranches jotjes zijn. Ja. Dat je zit, dat je kan doen je staatshuishouding, je begroting, Ja. je zitting. En dan een sociaal vangnet kon. Want alles had de president. Dat. Ja. Een sociaal vangnet kon. Die sabi voor de sociaal zwakkeren. Dus als je een young boy, je kan op vrienden voeten dotti. En een truusje aan de grond. Voor werken. Ja. Dat is nog een sociaal vangnet toch. Nee toch? Want die kan werken. Ja. Dus Je mij ook de potisme. potisma, minder bedeelde, Ja. de maatschappij man, Ja. de granisma. Dat is maar dat die fos ook kon aanpakt. Die sabi toch. Ja. Je moest go leren een vakelijk young boy. Go leren sap zij doen. Want in een mama sarga do die een vaardigheid jara. Ja. Alek fossi toch. Iba tant wisje, maar te hebben dooi wans, maar te hebben leg wans maar uit zo tant wisje. Ja. Tant wisje die bij tayani sa. Dat bede. Dat na ayeye dat ababif tayna nisa. Je begrijpt. Nou, Roko toe. Ja, dat me bedoelt toch. Roko, ja. Ibabi om Philip bij mek bij sigri. Dat niet sabi. Isabi toch. Dus als aan de dus jullie young boy moest op een seki sting. Isabi toch dego mek moeite. Want in begrijp dat no een minister bibi serve set wan tori toch. Set wan sani. En alo gomita olanga gas. Je Ja. verstand. Dus we moeten planmatig bezig zijn en we maken huiswerk. Dat die sernang wan no staatsole doek batok. Ja. Ube takeng ba. Toelevering. Nyana nga drinje. Dat is sernang mij doek ba. Dus moros aan die workomang isabuan vak. Dus dan de jongwan kan go melden de serf naar arbeid. Ja. Voor go leren. Want je ziet toch, je hebt arbeid tori. Bij vader go direct na een vakbond tori, rafactuur. Ja, juist. Is dat ook, want president tak aan de man toe. Rafactuur. Is dat ook. Tak hier no. Waktu no koti mo. Dus na een stap springen no de. No, san. Tak tide wa mai jumpo op tak mi wan sani. Hier no. If a sanat kom. Ja. Met taking ba mazar met egi. Ja. Ja, de meeste mensen lang, ze zijn allemaal takipjes zo. Ja. Allemaal een vakbondleider. Oh Voorzitter. ja. Voorzitter. Maar boy noemen een serf. Lek vakbond. Dan leg je uit, je hebt vakbondsleider naar een hoofdletter Ja. en een kleinletter. Klein letter. Is dat ook? Nee, de man is een vakbondleider met F. Ja, ik van je karing. Met F, want je maar ja. je ziet ook. Maar als er vakbondsleider met F. Oké, Siribento.
data man be do toch, dus ama berikan fa a nyama money anga reki, nyama money na SZF. Da man berikan tem biji regering karwan tu bon tu konda. A regering over def mi we no a klag vind dat Natuurlijk. Jere nou, in het takangaren, jere nou, je takangaren mama je takanga bi-organisatie, Ravaxur. Ravaxur. En Ravaxur, ik onderhandel naar een president, dat wel legde me uit, jere nou, kon naar voorstellen, leg hem uit sa iwan, sa arbeidsveld wani. Ja. Want ino, jere tegen president. Ja. Ino go tak over los anga borbor ja. No maar san dat no de. Im Da go. to utak do drink one whisky Dat do ba. panyagwe. Nee. De kon de ko teji mi say wani. Nee, als een neuro zo important papira, dus die tak ik wil dit, dat je kan een oplossing. Ja, oplossing. Ja. Onderbouwing. Natuurlijk In important. onderbouwing. Ja, toch? Mi ba een directeur wa jaar te. Dat die tema taki one mantel. Ai. Da mai te taki. Iskrif mooi taba bon taki one mantel. Maar no skrif je mi zijn die one mantel. Juist, dus dat is. Bueno. Dus de sanati im do, im pota santa pi, daarom mij onderhandelen aan Ravaxur. Ja. En wanneer onderhandelen de chip, wanneer in bundel komt, Ja. kon aan B1 dat pe, Nee. dat B1 takanga. Point of correction. A president takai takanga alasma. Alles maar ja. Ja. Maar, Dus maar, if kan de if woman die no uku, ja een speciaal notu die den a totaal no shi, dat kan die kan charen kom. ik kan het maar in principe moet ik eerlijk zeggen, Ja. zeggen. Maar if je een B-organisatie en alle dit je sluit aan. Ja. Dat is makkelijk, a B1, ik ga taki namens alle dit je dat pe. Ja. Maar oké, president het kan allemaal. Ja. Dat dan maar leg uit. Ja. Maar ik denk dat Ravaxur vertegenwoordigt alle de parape. Ja, Is dat beter? maar asane komoro mooi baka. Want masara santoki taki en dis dona futu fa berji. Ja. Safe sana top fa berji. Win Ja. si krengo ino sheng. Ino man begreep safe sama en sabi. Ja. En dan man taki a tripartit overleg ook kono. Dus dat is. Die sabi dus Dat vakbond, Ja. lanti, Ja. nanga bedrijfsleven. Dus de man die productie. Die verstand, Ja. de man die abi bedrijf nanga de sandati. Dus VSB, ASFA. Ja. De man to die na tripartit overleg. Dus dat want taki. Alla den drie man dat op pot de edeka wang. Ja. Puluku fawok moto uit haar karakter doen de. Dus dat is. Dus voor zorg dat de sociaal vangnet koseti, de sociale maatregelen. Dus als ze nom de zo tak ja 19 jaar de lesie, in een want doen noti, de vindt dat in die sociaal vangnet dat in een regeren op Boemoro. Dat kan. Als ze dat no boem Nee, God nee, voorbiedt, kabatuba. Dus dat is. Dus daarom weer een kijk, we leggen bepaalde zaken uit, maar president want dat kan afvallen ook. Toen ik denk maar jere, zou president leggen uit. Archie, sumai verstaan we langs de, verstaan we langs de Archie. Meneer voorzitter, deze regering werkt beleidsmatig, planmatig, met een tijdslijn, met een actieprogramma, met een herstelprogramma. Dus die vragen en opmerkingen die hier gepresenteerd zijn, zullen we als regering adresseren, maar wel op een structurele wijze, op een integrale wijze. Meneer voorzitter, waar staan we nu? Na 13 maanden regeren. We zijn uit die urgentiefase, meneer de voorzitter. En alle doelen die we ons voorgenomen hadden om te realiseren in die urgentiefase, daaraan hebben we ruimschoots voldaan. De financiële crisis is onder controle. Redelijk onder controle. Dat we nu zelfs besparing hebben met ons beleid en uit de besparing maatregelen treffen naar onder andere aflossing van schulden. Duizenden personen die diensten en goederen hebben geleverd, dat we hun langzaam beginnen af te lossen. Buitenlandse schulden zijn we bezig af te lossen. Maar tegelijkertijd kunnen we lokale projecten ook uitvoeren. Met onze eigen besparing, meneer de voorzitter, daarop kom ik straks terug. Doel was gezond maken van de economie. En nu gaan we naar de tweede fase. Dat is stabilisatiefase. Om vervolgens door te gaan naar die groeifase. Meneer voorzitter, dit hebben we allemaal kunnen realiseren. Met inkomstenverhogende maatregelen. Met uitgavenverminderende maatregelen. En een sociaal pakket van maatregelen om
die verlichting te brengen in die samenleving, omdat de eerste 2 maatregelen druk uitoefenen op de samenleving, druk uitoefenen op de burger, druk uitoefenen op de gezinshuishouding en druk uitoefenen op de werkende klasse. Dat beseffen we als regering, meneer de voorzitter. En we treffen ook maatregelen. Op verschillende momenten hebben we die maatregelen getroffen. En we gaan nu ook maatregelen treffen. Meneer de voorzitter. We gaan reeds voor einde van de maand september weer verlichting brengen bij de werkende klasse, meneer de voorzitter, van zowel de publieke als de private sector. De modaliteiten worden uitgewerkt, de berekeningen worden gepleegd, maar hiermee wil ik nogmaals benadrukken, wij gaan het volk niet in de steek laten. Wij gaan altijd opkomen voor de sociaal zwakkeren. Wij gaan altijd opkomen voor de personen die behoren tot kwetsbare groepen. En daar zijn we regelmatig in de regering bezig om op maat gesneden subsidieprogramma's te ontwikkelen voor de verschillende groepen. Als het nou gaat om melk, als het gaat nou om transport en als het gaat om andere producten, meneer de voorzitter, dat we constant rekening houden met de kwetsbare groepen en daarop beleid, op maat gesneden beleid ontwikkelen, welke goed gecoördineerd uitgevoerd wordt, meneer de voorzitter. Zo, doe je ba sang a president taki. Ja. En sa president taki na regering taki toch. Dat die toch. Regering san toki Brunswijk. Ja. Dan je verstand dat de man taki na planmatig de man woroko. Ja. En de mek de huiswerk. Dus asana no di cholo tapo. Nee. Maar je sabt sa di cholo tapo. Ja, dat misabi toch. Die de man belen niet toch. Ja. Want dat is makkelijker, hè? Ja. Je dika olo. Je lena waterasi de tapa olo di dici. Uiteindelijk, als schuld dat je zijn schuld uiteindelijk. Je ziet een 4 schuld miljard jara. You know, je ziet een schuld Zo. Dus de man no denanga san dat moro. Nee. En in begreep dat hij voor doe een herstelplan, de man no len no money Nee. door eigen besparingen naar bezuiniging. En wat er een spaart hoort toe aan president taki. Zatak ba. Hoor rekenen naar de chindega score, want hij sabi aan internet sanito. Dus ataki de no op telesuur Nee. naar een wateratori. Ja. Sabi, Ja. de hoor rekenen ete Ja. voor luku. Dus De ruganga de potis maar even. Luku mooi fasane zo. waka. Fasane waka. Ja. Dat de gomoro fara. Ja. Die sabi toch. En dat one taki. De man e pot de vinger tapa pols. Voor bevolking. Voor sabi sang ep safa eigo. Want dat ha president taki. Ja, want Want ja. hij aardje heeft de open oor. Ja, maar je begrijpt, een president nou is er nou. Een president is tang in Sernang. Maar sabi dat je er nog asan trangano in Sernang. Maar je Ja. begrijpt, maar like president, Ja. ik denk dat president zat toch in. No be one make a volk jompa lokte e vier feest. Ja. Hebben we niet toe toch? Dat je de populair. Ja, maar hebben we niet toch? Maar aangezien de olo, de krater, de zijn midden dat. Ja. De in sukuf tapa olo fosi, Dus- de kon sasa vralok toe. Wakti. Dus a president disi. Ano den baas die wan woro komen lop den. Nee. A president disi na wan baas. Pe te woro komen kon, daar woro komen vragen eigen af. Mi mek mi huiswerk. Natuurlijk. Mi doe mi job Ja, doen. ja. A president disi mo leg je uit maar zeggen, bo. Maar start nu toch? Ik zei dat je, maar dat in biel op me. Maar doe huiswerk, a trangapjes no. Ja. Uiteindelijk, a volk olobama. Maar dat volk tak no, a man is e woroko, a ma seten kong. Mooi zo. Ik graag het. Wan bijis ma betaki toch. Maar weet kel. Jera mano. Wat ik nu doe, weet gij niet. Na deze zult gij het verstaan. Sasan euroko. Sasan euroko. Sasan de no trafasa de. Ja toch. Ja. En het is want tarasani. Tegenwoordig, want dat naf desma, de koffiedek-kijkers, desma de troesfoto, de troestietje dat lijkt. wil. Ja! Tegenwoordig is de wereld zo boos dat men geen slechte bedoelingen behoeft om opgehangen te worden. Ja. Dus je want de boensani, maar te man vindt dat en je kon niet trekken, dan moet creëer chaos. En dat nog kan. De leiera. De man lek bertje. De leiera.
De lai met Ik delai. Ja, Papa man. kabamang. Maar amora mooi wat fatori. Dus als van maar charen komt, dat uiteindelijk de schrijf even tangen de schrijf. Ja. Je ziet ook dat am al die tijd, amara be orko ja volk, amara wa make up, maar orko geen schrijf. Jen serefi. En tama shitak enomanya moro da mai suku faron tusman en mei. Ja. Usorgu taka kan konyang baka. Ja. Maar kore karabiasi. Dus dat die, Ik voet na chal. met die, ala de to dat die, Ja. we ziet ook. Ja. A volk is ja toch dat Aso ja. asane go. Ja, hij zegt. Dus a woroko lek famus go sawe aksi. Na or pasensi. Dat vooral. Want mi etakanga jalek saranamang. Mi ook tu woroko buntaranga en te no me woroko ete. Ja. Je zelf woroko Ja, we orko te. te no. Want in on bereken na wan taranga te na wan taraso ten ude. Ja. Isabito. Ja. Dat je bif go do your best. En dan go ina dungru kamera. De suti anu go in je eigen boezem. Stel jezelf voor de gewetensvragen. Ja, if je de waarachtig bezig. If je lobby kondere, if je lobby mama saranang. Dat die in actie serefi. En stel jezelf een vraag die toe. Dat je sami kan doen Jimmy kondere. Nogo actie tak sami kondere kan doen. En nogo denki leka man die dena boto anga sek watara boto def sungu. Da wan helikopter heb sada de man langa wan ladder ji fi fene redding. De teji mi ta God zal zorgen. Ane woroko yara. Braro. Ja. Ane woroko. No. Wan nagado naka piloot ati tak saka ladder jeng. Ja. Fuka redding. Ja. De wakti dat pe ook moto. Dus jezelf moest mek moeite je pik moto uit daar. Ja. Asan zoude. Je verstand. Ja, maar zeg Ambo. Dat na zo. En dat die na sang het moest mij van het hart omtakken. Ja. En meku zorgu taki. Ondesma hoe hier ook samen kwamen. Na masargado meku konja. En meku zorgu taki akloof tussen ununanga de tarawang. Noko moro biji. Nee. Meku smareng. Dat u kan langa anu ju serefi. Leerfu serefi. Isabi toch. Inwa mananga ensani. Maar ik kan leer van tarawang. En alle mannen zijn allemaal. Nasaranamang. Ja. En dat belangrijk. Ja. Daarom ik afraga disi die e wai nu. E wai ji saranang. Ji de saranamang. Alamo. Meku potu e de kona wang. Ja. Want te ego om economia tori van konder ka fesi. Dan kleur, ras, geloof, netel. Ja. Asan etel na fu sorgu taki u apwan boom libi man kandra. En dat a regering is pramisunu. Dat die. Je verstaat maar kel doro. Amandora. Dat we taki grantani. Taku be wan archi en luku. San umus do. Non frigita san dat. Mine kabataken. Wana minya na la dei. Ala baka na of mante mina notif do. If je na notif do. Tayoso. Want kofateri jeri. De tayoso. En if je de you weni tuine woroko. Ino kantjes kofat. Nee. Kweti. Want COVID nee, vrij committee in die tuin gewoon. No. Nee, de trusiani na grond. Je pranwansani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De shitaki, je napek wan jaja sarana man. De wan jaja sarana uma. De deficit refi de kakai borsu. De tak aina mi. En mineng. Na masara dignity. Gambo. Ja, maar zeg Ambo. Fos mi tapu, maar tan takanga de sanamang. Uno trove doti tap strati. Hoor you kondreke. Me tan taken. Dadelijk yo tak, ja. Mazaro de tak altijd as reep sani. Ja, mi moest taken. Omdat me si dat senang e doti. Te reep sa. De ma e krim si berme. Je si so plastic saka. Je si batra. Hoor asan dat kring. Te nyawa sani. Pot a plastic saka in you saka. Of in je auto, de charenga oso potino bachi, dan de mauro eme op. Met aku grantangi en horus revi. So, en we taku grantangi, mo last bos kopu mabif juno. Gote kaprek.